Een Volvo van Harskamp. Wij hebben een Volvo van VDB Staalbouw. Wij hebben een Volvo van Vertaal Nieuwal. Wij hebben een Volvo van Glastuin. En wij hebben hier een Rocket. En het zal nog niet zo zijn dat er 4 Volvo's weg van ons been en Rino Rocket ermee heen gaat. En het zou me niks verbazen. Het zou me niks verbazen. Want ik vond hem heel overtuigend. Wat bedoel ik? Groen van de eerste finalist. Hoe zwaar staat de wagen? Dat is ook nog een keer een vraag. Avië en de Volvo uit Harskamp. Het paradepaardje van Even Maassen. In en out! Ik dacht eerst nog, hij krijgt ze niet stil. 99, 44. En we rijden dus met floating finish, hè, to the hill.